schitterend pleitje. Dit is, als ik het goed begrepen heb, het nieuwe herenven in Wellerloei. Goedemiddag. Als ze hier kijkt in de teut, dan zie ze waarop ze een ganse middag kan schaatsen. Op kaasknabbels en lippenlijs. Oh nee, iced tea moet ik zeggen. Hè? Anders krijgen we een klap de nek van instanties die er over gewoon. Maar kijken wat een. Oh jongens, dit is toch wel een mooi plekje om te schaatsen. Ziet gij een geoefend schaatser, meneer? Ja. Met andere woorden, komen er een paar schitterende noren uit nou. Oh, kijk. Ja. Oh, een klapschaats. Is dit de eerste keer op het ijs of heb je het al dukker? Ja, de ijsbaan in Nijmegen. Oh, in Nijmegen? Ja. Maar, sinds de corona is het allemaal gestopt, hè. Maar komt u uit de buurt hier? Ja, ik kom uit Wal. Uit Wel? Ja. En u bent ook een echte Welse? Ja. Ja? Maar je praat geen Limburgs of al? Of praat je Wels? Wels. Wels! Wels, ja. Hey, maar is dit nou vandaag de eerste keer? Ja, natuurreis, ja. Dus dat is kriebelen, dat is vlinders in de boek. Hey, maar ziet je een geoefend schaatser? Ja. Ik ben ook lid van de schaatsclub in Noord-Limburg. Kijk. Ja. Ja, die hebben we ook wel eens voor de camera gehad toen in Venlo bij het Zwart Water. Klopt, ja. Maar als je moet kiezen tussen het Zwart Water en Hey, wat het dan ook voorkeur? Ja, dit is dichterbij hè, voor mij. Hè. Dat sowieso. Daar heb ik ook vaker geschaatst. Heel mooi, mooie plek daar. Maar hij kent ze nog grotere afstanden maken. Ja, het is iets groter, ja. Maar ik woon zelf bij Leukermeer. Oké. Daar woon ik bijna bovenop. Maar ja, dat is nog niet sterk genoeg, het ijs daar. Maar het is nu donderdag. Ze verwachten dat vannacht en de nacht door nog. Ja, dat kan misschien. Maar een stuk dieper, hè? Moet je altijd oppassen. Maar denk je dat er op het Leukermeer nog geschaatst kan worden? Ja? Dat terrein, maar dat strand, denk wel. Oké. Oh kijk, heren, goedemiddag. Goedemiddag. Ziet geen van de kaasknabbels? Ja. Ja, wie is er zo slim geweest om een zak, wie noemt ze die dingen? Om die mij te nemen? Lekker. Kijk. Ja. Of het mam die Dick nog even snel meegegeven of zo? Nee. Ik heb het wel gevraagd of ik ze mee mag nemen. Ze zal het meegenomen. Heel goed. Ja, want dan heeft ze toch wat te knabbelen, hè? Ja, precies. Want stond geen nog net als meneer vandaag veel deurs op het ijs? Gisteren al? Ja. Gisteren ging het ook al. Ook op deze plek? Ja. Was er toen nog iets meer gekraakt dan nu, of viel dat mee? Valt wel mee. Alleen daarachter op een paar stukken zijn er wel een paar doorheen gezakt. Maar het zit toch niet zo diep. Dus ze zat eigenlijk alleen met de schaats erin, dus gewoon veilig eigenlijk. Oh, dus veel dieper als zo is het hier niet? Ja, misschien een halve meter zoiets denk ik op het diepste. Nee jongen, lang niet. Allemaal de schaatsen laten sliepen of gewoon rechtstreeks uit de garage gehaald? Dat heb ze eergisteren 9 gekocht. Serieus? Ja. Die? Ja. Oh, worden er nog schaatsen te krijgen dan? Ja, op Marktplaats. Oké. Beetje zeuk en dan vinden we er wel. Hey, wat ziet je van elkaar? Vrienden. Ja, wij zijn neefjes, maar de rest zijn vrienden. Gewoon vrienden uit het dorp. En het dorp is dan, dat is Wellerloei? Ja, en wel. En wel. Oh, nou, kijk. Dan is het wel en Wellerloei, maar dit huurt bij Wellerloei, denk ik, hè? Ja, zeker. Zeker! Wat zeggen ze? Hier zeggen ze namelijk niet halaaf, hier zeggen ze... Kulut.
geluid. Aha, zo is dat. Gaan er vastlovend dit jaar, jongens? Nee, helaas niet. Helaas. Hoe ziet gij de huidige coronagolf doorgekomen? Op ongeveer 1,5 meter afstand. Ja, ongeveer. Oh, gamen. Gamen, Ja. Housen, buiten. rozen. We vermaken ons wel. Oké, is een van ons ook met dat spannende voertuig wat er stiert? Ja. Daarachter komt ja. Kwot. Schat mee. Daarachter. Hey, maar is dit nou een beetje de, hoe zou ik het zeggen? De reddende engel in coronatijd? Ja. Natuurijs? Ja, ja. Ja, eindelijk kunnen ze Zeker. samen weer eens wat doen, hè? Precies. En de sneeuw. Ja. Zo even lekker naar buiten. Als je alleen maar thuis zit, dan hebben we er ook niet blij van. Nee. Kijk eens. Waarom ben ik Stuurt man aan. Oh, die huren ook bij de... Ja. Ja? En weer van nog eens met de quad, hey? Ik, Oh, kijk. Dus die woont ze ook in de buurt. ja, klopt. Want kent ze mij die op, hè? Dat zullen we niet gaan doen. Nou, ik heb al verhalen gehoord van mensen die met brommertjes over die gingen en zo, maar dat... Gisteren. Wat? Hey. Nee, gistermiddag in Londen. Ah, kijk. Ja, die verhalen had ik ook gehoord, ja. Ja, ik was er ook. Oké. Ja, nou, er is iets minder goed ijs dan hier. Dit is echt super ijs, of niet? Ja. Prachtig. Hey, en hoe is het met school? Online. Nou, vakantie ja. Carnavalsvakantie. Maar ja. Maar jongens, zeg nou zelf dat online onderwijs, Dat dat, is niks. Heeft Nee. geen zin. want probeer dat eens aan mensen uit te leggen. Waarom is dat niks? Er leert gewoon niks van. Concentratie weg. Je hebt geen concentratie meer. Nee, want er zit dan toes aan Ja. een scherm. En ja, er zet natuurlijk die telefoon niet uit, zoals in de klas. Nee. Dus dan komt er weer een appje binnen. Ja. Ja, en ik zit op een sportopleiding, dus ik heb heel veel praktijk met allemaal sporten. Dat kan ik thuis ook allemaal niet doen. Vertel eens, welke opleiding is dat? Uit Siels in Arnhem. Was dat niet vroeger ook in Sittard? Ja, is nog steeds. Oh, nog steeds? Sittard en Venlo samen. En waarom heb jij voor Arnhem gekozen? Omdat ik die school vond me veel mooier. En alles is op één terrein, zeg maar. Je hebt hockeyvelden, tennisbanen, ja, voetbalvelden. Je hebt Is dat alles in de in buurt van Papendal ook? Ja, Oh, ja, dus die faciliteiten genoeg daar. ja, precies. En in Sittard en Venlo heb je alles uit elkaar, zeg maar. Dus gewoon als je van school, van een theorieles moet je gaan sporten, moet je met de fiets naar het zwembad toe of zo fietsen. Maar daar is gewoon alles bij elkaar. Oké. Hey, en wat wil je daarmee met die opleiding? Ja, ik ben nog een beetje aan het twijfelen. Fysiotherapie, personal trainer, gymleraar. Maakt nog niet helemaal uit. Personal trainer, dat is voor mensen met geld, hè? Ja, dat zeggen ze wel. Ja, dus BN'ers of zo. Ja, als het tot zover komt, Oké. dan hoop ik dat wel, ja. En jij? Ik zit nog op de HAVO. De HAVO, Ja, laatste jaar. laatste jaar. Jij zit niet in een examenjaar, denk ik. Nee, die heb ik vorig jaar gehad. Ik heb geen examen hoeven te maken. Oké. Oh, je had van tevoren zeker een goede toetsweek gedaan of zo? Ja, we hadden wel een paar toetsen gedaan. Alleen door corona mocht het toen allemaal niet meer. Ja. Gingen de examens niet door. Dus toen ben ik zo geslaagd. Dat ik hoge cijfers had. Ja. En welke opleiding was dat? De MAVO in Elsendaal in Gennep. Oké. Hey, maar jij moet dus examen doen, hè? Ja, dat weten we nog niet, maar we gaan Nee, er maar- vanuit van wel. Dat Ja. Je krijgt, ze hebben gezegd, geloof ik, zoals het er nu voor staat, extra herkansingen, Ja. mogelijkheden. En extra tijd voor. Maar ik heb al berichten gehoord over dat 3/4 wellicht zou kunnen gaan zakken voor het examen. Ja, ik weet ook niet wat er nou de bedoeling is. We hebben het ook over alleen de kernvakken dan examen, maar dat is ook nog allemaal niet bekend. En wat zou jij volgend jaar of komend schooljaar willen gaan doen? Ja,
ja, vervolgopleiding. Ik zie nog niet helemaal uit welke dan. Misschien in de economie ergens. Maar je had je nog nergens aangemeld? Of? Nee, dat moet ik nog doen. Ja. Maar ja, kun je daar iets zinnigs van zeggen over je examen op dit moment? Nee, ik weet er niks van. Ik weet niet of er nou een eindexamen komt of... Ja. Hoe voelt dat? Ja, wel raar. Raar, hè? Ja. En afgelopen jaar was ook al raar. Ja. Maar goed, Ja. vakantie nu. Zeker, Hè? genieten. Ja, kaasknabbels mee. Ja, daarom. Rijksdagen. Is wel niet heel erg Sios, hè? Nee, maar een keer mag het wel, hè? Oké. Verder geen alcoholische versnaperingen? Nee, Geen borreltje? nee, Nee? nee. Onder de 18 niks, hè? Oh nee, precies. Ja. Ik geloof het meteen. Hey, jongens, veel plezier. Dankjewel. Ik ga nog even kijken naar de... Wat dan... Oh, kijk eens. De techniek staat voor niks. Allemaal uit de buurt, hé. Ja. Tegen de schaats niet bij jou. Ik heb het gisteren geprobeerd op mijn vrije dag. Ja? Ja. Ik ben maar één keer op mijn gezicht gegaan. Oh, ja, ene keer te veel. Ja, niks gebroken. Maar ik zie dat je de Ik heb de slof gedaan, ja. sloffen. Ja, Maar ja ik moest hier eens kijken of je wel kunt schaatsen hier. Daarom ben ik hier gekomen. Dus nog op je schaatsen halen. Dan gaan we nog een rondje schaatsen hier direct. En wat zien in elk geval de schaatsen? Dat zien IJshockeyschaatsen heb ik. ijshockeyschaatsen. Nee, ik heb gewoon ijshockeyschaatsen. Dat is voor hobbymatig, hè. Ik hoef niet die lange te hebben. Dat breekt mijn nek. Hey, maar even onder ons gezag en gezwegen. Ik zeg het net tegen die jongens, hè. Ja. Dit is voor de jeugd nou even in coronatijd een zegen. Ja. Maar wat vind jij ervan dat we een natuurreis hebben? Ja, prachtig. Alleen snap ik niet waarom de Limburgs landschap niet de poort losmikt. Dus je haalt die jeugd toch niet tegen, dus maak die poort los en dan dat ze fatsoenlijk druk kunnen. Ja. De jongen maakt er niks kapot. Het is gewoon... Maar het zorgt er wel voor dat ze niet met brummertjes die op. Nee, maar ja, andere jaar deed ook de poort los, dus ik snap niet waarom dat ze nou niet doen. Want ze komen toch naar die toe, dus... nee. Wat neemt jij straks mee voor de inwendige mens? Kaasknabbels of iets anders? Nee, voor dat uur keer dat ik hier ben hoef ik niks mee te nemen. Dan kan ik wel thuis, kan ik wel volhouden en thuis wat pakken.